De explosieven komen uit Engelse bommenwerpers en liggen aan de Engelenmerkant van de basis. De 5 bommen worden begin februari onschadelijk maken door de explosieve opruimingsdienst, de EOD. Alle bommen liggen nu nog onder de grond. Die liggen zeg maar van 1 tot 3 meter diep onder de grond. Die zullen eerst opgegraven moeten worden en blootgelegd moeten worden. Als alle voorbereidingen getroffen zijn en goed verlopen zijn, dan zullen we overgaan tot de demontage van de bommen. Dat wil zeggen dat we zeg maar, de ontstekers gaan verwijderen uit de bommen. Die dag moet het tiental mensen geëvacueerd worden, die in de striel van goed 1300 meter van het Fienplak wijnen. Dan worden de mensen veilig ondergebracht in het dorpshuis of waar ze maar naartoe willen. En als het klaar is, mogen ze meteen weer naar huis. Dus ze moeten erop rekenen op zaterdag niet thuis zijn. Om hoeveel mensen gaat het ongeveer? Ongeveer 60 bewoners krijgen hiervoor een brief. Worden ook allemaal persoonlijk benaderd en kunnen dus alle hulp krijgen die nodig is. De bom binnen vond bij Bwaaimonneziek voor drainage die het online wordt op een vleerbasis.